Geld pinnen doe je natuurlijk met een bankpasje en je pincode. Maar er zijn mensen die dat systeem te ouderwets vinden. Een pincode kan je vergeten en als je een pincode opschrijft, dan kan een ander in bezit komen van die pincode. Bovendien kan je bedreigd worden om die pincode af te staan en dan kunnen mensen je hele rekening leegplunderen. In Engeland en Polen is daarom een nieuwe techniek ontwikkeld die op basis van jouw vinger bloedpatronen afleest. En op basis van die bloedvatpatronen kunnen ze jou identificeren. Want dat patroon is net als vingerafdrukken en DNA uniek. Maar wij hebben bezwaar tegen zulke technieken. Ten eerste is er natuurlijk het privacybezwaar. Je wordt 24 uur per dag in de gaten gehouden en jouw unieke patronen worden opgeslagen. Wie garandeert mij dat die opgeslagen patronen niet ergens worden uitgelezen en elders worden gebruikt? Ten tweede heb je het probleem van de lichamelijke integriteit. Ik wil helemaal niet mijn vinger overal op moeten leggen en gescand worden. Ik heb het recht op het zelfbeschikking van mijn eigen lichaam. Ten derde, het bezwaar dat iemand jou onder bedreiging geld afhandig kan maken, wordt niet weggenomen. Wanneer jij een pistool op je hoofd hebt en ze zeggen dat je je vinger op het apparaat moet leggen, is dat heel eenvoudig. Dat kan zowel met die vinger als met de pincode. En ten vierde is het ouderwetse systeem veel makkelijker uit te breiden en veel veiliger te maken. En dan vinden we ook dat dat eerst onderzocht moet worden. Een belangrijke verbetering die we nergens op internet terugvinden is de mogelijkheid om zelf een aantal pincodes aan te maken en die pincodes een aantal criteria mee te geven. Zodat als wij bedreigd worden, we makkelijk een andere pincode kunnen geven. Aan die andere pincode willen wij een bedrag kunnen koppelen. Misschien hebben wij op onze eigen rekening €200 staan, maar we willen ook nog een tweede en een derde pincode hebben die maximaal laat zien dat we maar €10 hebben. Dat betekent dat iemand die ons bedreigt maximaal €10 kan pinnen. En als we nou allemaal een andere hoeveelheid aan pincodes aanmaken, dan weet de dief nooit hoeveel pincodes jij hebt. Dus jij kan je €200 kan je desnoods in 20 pincodes opdelen en vervolgens iedereen die jou bedreigt heeft maar €10. Daarnaast kan je het ook nog uitbreiden door te zeggen, nou, wij willen een tijdklok hebben bij de pincodes. Het zou zo moeten zijn dat je op één pincode kan inloggen en dat het systeem dan zegt, oké, je bent nu ingelogd, je moet over 2 uur terugkomen en dan pas kan je het geld krijgen. Dat is een hele goede beveiliging voor criminelen, want ja, die doen dat natuurlijk niet. En een derde mogelijkheid is dat als er zo'n foutieve of alternatieve pincode wordt opgegeven, dat de politie wordt gebeld. Je moet kunnen aangeven van, nou goed, als ik deze pincode geef, dan ben ik dus blijkbaar in gevaar, dan word ik blijkbaar bedreigd, dan wil ik dat de politie gebeld wordt en ik wil er ook een tijdklok op hebben. Dus het scherm geeft aan de dief aan van, nou goed, er staat €10 op die rekening en je kan pas over 2 uur komen om die €10 eraf te halen. Nou, dat doet natuurlijk geen hond en hij weet ook wel dat de politie dan gewaarschuwd wordt. Het wordt dan minder lucratief om mensen te bedreigen voor hun pincode. Want je kan alle pincodes krijgen, alleen je krijgt nooit toegang tot de volledige rekening. En dat lijkt ons een veel beter idee. Dank u wel.